flux door een spoel verandert, krijg je inductiespanning. Dat principe kun je gebruiken om een apparaat te maken die uit beweging elektriciteit maakt. En zo'n apparaat, dat noemen we dan een generator of een dynamo, zo'n apparaat lijkt enorm veel op een apparaat wat we al kennen, wat eigenlijk precies het tegenovergestelde doet, namelijk uit elektriciteit beweging maken. En dat is het apparaat wat je in deze tekening ziet, de elektromotor. Wanneer je nu de elektromotor een beetje aanpassen en de beweging van buitenaf op de spoel laten werken, dan krijg je dat die spoel zorgt voor een inductiespanning. En die inductiespanning zorgt er dan weer voor dat het lampje hier gaat knipperen. Je hebt dan gemaakt een generator. Het lijkt dus heel erg op elkaar. We gaan eens wat de generator wat nader bekijken. Wanneer je te maken hebt met een dynamo of een generator, heb je altijd dat je een magneet wil laten draaien. En die magneet is dan omringd door spoelen, zoals je in het plaatje onder kunt zien. Of, en dat zie je eigenlijk even vaak, je laat een spoel draaien die omgeven is door een magneetveld. In beide gevallen geldt dat wanneer je de magneet of de spoel laat draaien, dan krijg je een fluxverandering en daardoor krijg je dus een inductiespanning. Hoe kun je dan die magneet laten draaien? Nou, er zijn een aantal verschillende opties voor. Op je fiets, als je je dynamo op je fietswiel zet, dan zorgt het wiel zelf ervoor dat er een magneetje in je dynamo gaat draaien. Wat heel vaak toegepast wordt, is een schoepenrad waar je stoom tegenaan laat blazen onder hoge druk. Die stoom zorgt dan dat het rad gaat draaien en aan het rad zit dan weer die magneet of die spoel vastgemaakt. En dat is het procedé wat gebruikt wordt bij elektriciteitscentrales en ook bij kerncentrales. Je verbrandt gas of olie of steenkool of je gebruikt uranium als kernbrandstof om water te verhitten zodanig dat het stoom wordt en die stoom laat je dan tegen een schoepenrad blazen. Je kunt natuurlijk ook wieken van windmolen gebruiken. Dan zorgen die wieken voor de beweging. Aan die wieken zit dan weer de magneet of de spoel vast en die gaat dan draaien. Nou, als je lucht vervangt door water, dan krijg je waterkrachtcentrale. Bij alle vier de gevallen geldt eigenlijk dat die beweging die die magneet of die spoel maakt, redelijk gelijkmatig is. Die draait mooi cirkeltjes. En daardoor verandert de flux ook heel gelijkmatig. En wanneer dat gebeurt, krijg je ook een hele mooie inductiespanning. Namelijk een inductiespanning die sinusvormig verandert in de loop van de tijd. In Nederland is het volgende afgesproken. Want de stroom die uit stopcontact komt, de netspanning, die wordt ook opgewekt in een krachtcentrale. Dus het is een inductiespanning. En die inductiespanning wordt zo gemaakt dat die aan twee eisen voldoet. Namelijk, de grootte van de waarde is 230 volt. Nou, we gaan dadelijk kijken dat daar nog wel een addertje onder het gas zit. En de tweede is dat de periode waarmee het gebeurt gelijk is aan 20 milliseconden. Oftewel, elke 20 milliseconden, 50 keer per seconde, krijg je zo'n sinusvormige verandering in je inductiespanning. Dus ergens beweegt er een magneet of een spoel 50 rondjes per seconde. Maar hoe zit het nou eigenlijk met die waarde, die 230 volt? Want we hebben net gezien dat inductiespanning, dus ook de spanning uit je stopcontact, dat continu verandert. Maar als we het hebben over de spanning van het stopcontact, dan hebben we altijd over 230 volt. Dan doen we dus eigenlijk net alsof er altijd een vaste waarde aan spanning uit de stopcontact komt. Nou, daar gaan we even wat nader op inzoomen. Die waarde van 230 volt, die noemen we de effectieve waarde. We hebben te maken met de wisselspanning, dat is deze blauwe lijn, maar we doen net alsof het een constante gelijkspanning is. En dat net alsof die waarde die erbij hoort, dat heet de effectieve waarde. Wat houdt die effectieve waarde in? Die effectieve waarde houdt het volgende in. Die lamp die we net doen alsof die op gelijkspanning is aangesloten, als we een echte lamp op gelijkspanning zouden aansluiten en we zouden die gelijkspanning zouden 230 volt maken, dan brandt deze lamp precies even fel voor ons gevoel als een lamp die we op een wisselspanning zetten bij een maximale spanning, bij een amplitude van 325 volt. Eigenlijk
Wat al onze lampen in huis doen, is dat ze knipperen. Doordat die waarde van de spanning verandert in de loop van tijd, gaat ook die lamp aan en uit in de loop van de tijd. Maar dat gaat te snel voor onze ogen om dat te kunnen volgen. Wij denken dat die constant brandt. En wij denken dat die even fel brandt als een lampje wat echt niet zou knipperen, op gelijkspanning brandt van 230 volt. Dus die effectieve waarde is een manier om met die wisselspanning te werken en er toch één waarde aan te hangen. Hoe kun je die waarde nu berekenen, die effectieve waarde van de spanning? Daar is gewoon een rekenregeltje voor. En we hoeven hem niet verder af te leiden, dus je mag hem gewoon zo onthouden of onthouden dat hij in de BINA staat. De rekenregel is als volgt. De effectieve waarde bereken je, die is een constante maal de maximale waarde van jouw wisselspanning. En die constante is een half wachtel 2, 0,707. Zou ik een half wachtel 2 maal de maximale waarde die ik meet in mijn stopcontact doen, en die maximale waarde is ongeveer 325 volt, dan krijg ik mijn effectieve waarde, mijn 230 volt, en die noemen we altijd in de volksmond. Dus als we zeggen hoeveel spanning staat erop, dan zeggen we 230 volt. We gaan er ook nog op een andere manier naar kijken. Die lamp die zorgt, die levert een bepaald vermogen. Hoe ziet het nou uit als we naar het plaatje kijken van vermogen? En dan gaan we weer de twee situaties met elkaar vergelijken. We hebben de gelijkspanning en we hebben de wisselspanning. En als je nu het vermogen uitzet, dan is bij gelijkspanning is het vermogen is redelijk saai eigenlijk. Want ja, bij een gelijkspanningsbron verandert U niet in de loop van de tijd. En daardoor I ook niet. En P is U mal I, dus je krijgt een constante waarde. Nou, als voorbeeld is hier gepakt een waarde van 100 watt. We hebben een lamp van 100 watt. Wanneer we een lamp op een wisselspanningssignaal zetten, dan verandert U in de loop van de tijd. En ook I. Want als er natuurlijk geen spanning is, dan loopt er ook eventjes geen stroom door die lamp. U en I veranderen allebei in de loop van de tijd. Er bestaat ook zoiets als een effectieve stroomsterkte. En daarvoor geldt dezelfde formule, die kun je ook uitrekenen. Is een half maal wortel 2 maal de maximale stroomsterkte. Nu is het vermogen is gelijk aan U maal I. En je ziet het vermogen van deze wisselspanning is in blauw uitgezet. En je ziet dan meteen iets aparts vergeleken met het vorige signaal. Want ik zei net dat bij de wisselspanning de spanning elke 20 milliseconden één cyclus doorloopt. Maar als je nu kijkt naar de cyclus van een vermogen, het is natuurlijk ook geen sinus, want hij gaat nooit onder 0. Maar elke 10 milliseconden herhaalt dit patroon zich. Dus de frequentie waarmee het vermogen wisselt is 100 hertz. Dus ook de frequentie waarmee de lampen in huis knipperen is niet 50, maar is 100 hertz. Ja, hoe kan dat nou? De verklaring is niet zo ingewikkeld. Als op een gegeven moment de spanning, die staat hier nog in blauw gestippeld, negatief wordt, dan wil zeggen eigenlijk dat de spanning van richting verandert, dan verandert ook de stroom van richting, die wordt ook negatief. En P is U mal I, en negatief mal negatief wordt positief. De lamp blijft natuurlijk wel licht uitzenden. Voor de lamp maakt het niet uit of de stroom van links naar rechts gaat of van rechts naar links. Dus de lamp knippert 100 keer per seconde. Het gemiddelde vermogen van onze wisselspanningslamp, die willen we dan ook op 100 watt houden. Wat wil dat dan zeggen over de maximale waarde die onze wisselspanningslamp dan moet leveren? Nou, in het plaatje kun je al zien dat het 200 watt is. Dat kun je ook uitrekenen. Want ons effectief vermogen, dus we doen net alsof onze wisselspanningslamp een constant vermogen uitzendt, is gelijk aan de effectieve waarde van U maal de effectieve waarde van I. En we hadden al gezien dat we U effectief kunnen uitrekenen. Dus half maal wortel 2 maal de maximale waarde van U. I effectief, zei ik net, is dezelfde formule. Een half wortel 2 maal de maximale waarde van I. U maximaal maal I maximaal, U mal I is het vermogen P, U maximaal mal I maximaal, dan krijg ik dus mijn maximale vermogen. Heb ik nog twee half wortel 2's over die ervoor staan, die kan ik met elkaar vermenigvuldigen en dat komt precies uit een half. Dus mijn effectieve vermogen is precies de helft van mijn
Maximale vermogen, zoals je ook in het plaatje kunt zien, effectieve vermogen is 100 watt, maximale vermogen is 200 watt.